Grote opluchting bij de meewerkers van Metal Finish. Van de dik 40 mensen die er werkje, hadden 26 haar baan. Juster kregen ze het goede nieuws van het vakbond te jaren en daar hingen de meesten al net meer op rekenen. Ik wie hier hinnekaan van, we krijgen te jaren dat we op ziek in naar jouw werk. Dat het doek is vallen. En dat weer gewoon, hier niemand dacht. Iedereen is blij en je merkt gewoon dat het gewoon, ik klap gewoon even dicht. Ze zeggen dat we wel springen een god in de loft. Nou ja, zo weer die wezen ik wel. Het bedrijf is opsplitst in 3 onderdelen. De plaatbewerking is overgenomen door een meewerker van Metal Finish. De buisafdeling en de gruthandel binnen nu in handen van het Snitse bedrijf Dauma Staal. We willen het bedrijf voortzetten zoals het weer. We zullen natuurlijk wel naar de bedrijfsvoering. Wij hebben het idee dat er de nodige dingen verbeteren kunnen. We hebben met name even een stuk van kostenbeheersing, maar ook de logistiek. De kennis van zaken die wij in ons bedrijf Dauma Staal hebben, die willen we graag hier aanwenden. En wij zien een hele goede toekomst. FNV-bondgenoten is blij met de oername. Het boen is wel benijd of de oud-directeur nog verantwoordelijk gehouden wordt voor het faillissement. Die leende tot de jaren €450.000 van het bedrijf, maar dat is niet waarom betellen. Een curator ziet het uit of er juridische stappen mogelijk binnen. Voor de oername had dat geen gevolgen. We hebben een zogenaamde, dat noemen ze een activa-transactie. Dus we hadden gebouwen, de inventaris en de farrie hebben gekocht. En de rest dat leidt in het faillissement, dat is de oude onderneming, zeg maar. En daar hebben we even niks meer mee vandaan.